Goedemiddag is het. Welkom bij een nieuwe video. Ik heb hier zoveel zin in. Ik ga namelijk ezeltjes knuffelen vandaag. Het bedrijf heet dus het Ezelhuis. Is gevestigd in Kamperland. En ben ik heel benieuwd wat ik daar aantref. Het strand met de ezels. Ik ben heel benieuwd. Super leuk. Gewoon ezels op het strand. Hoe leuk is dat? Dan loop je hier te wandelen. En dan kom je gewoon 2 ezels tegen. Oh, ik hou ervan. Goed echt. Mag ik goed zitten? Waarom ezels? Ja, omdat ezels heel grappig en vrolijk zijn. Ezels kan je spiegelen. Dus hoe jij je voelt, dat heeft ook zijn weerslag. Altijd vrolijke mensen met ezels. 8, 9 jaar geleden begonnen met ezels en iedereen lachte mij uit. En ik heb een heel mooi plan geschreven en ik ben wandeltochten met ezels gaan organiseren. En het idee daarachter is eigenlijk dat je met kinderen weer lekker op pad kunt. Althans, dat was het eerste idee. Want je weet wel, kinderen van een jaar of 4, 5, die willen geen kilometers maken, maar ik wel. Dus ik dacht, nou, een paar ezels en kinderen tot en met 7 jaar kunnen dan op de rug van een ezel. En dan kun je weer lekker ontspannen wandelen door het Zeelse landschap. Ondertussen kwamen er ook steeds meer groepen voor teambuilding, voor familiefeesten, voor kinderfeestjes. Ja, en zo werd het steeds groter. En ondertussen hebben we nu 9 ezels, waaronder ook een jong ezeltje, Pippi. Vanaf dit jaar dus steeds meer faciliteiten. Dat betekent ook dat je kunt gaan overnachten bij ons. Lekker tussen de ezeltjes en altijd kunt knuffelen met ezels. Wat doet nou het knuffelen met ezels voor een mens? Je gaat ervan ontspannen en je bent heel erg in het nu. Ik ervaar het nu ook wel. Ja, maar dit is ook heel mooi hier op Moet het ik strand. zeggen, Hier ja. lopen we niet iedere dag. Ja. Dus ook voor de ezels is dit heel bijzonder. Maar ze vinden dit prachtig. Ja. En als we op pad gaan willen ze ook allemaal mee. Kan niet altijd, maar nou, deze 2 hebben vandaag geluk. We hebben net een strandwandeling gemaakt met de ezels. Het is zo rustgevend. Ik ben helemaal uit mijn hoofd, in mijn lichaam. Ik ben helemaal leeg weer. Nou, wij gaan de ezels terugbrengen als bedrijfsuitje, maar ook als kinderfeestje of gewoon als leuke bezigheid. Een aanrader. Doei! Er rijdt even die aanhanger erin. Ho, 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 ho. Wat een PK 60. Oh ja. Auw. Wat doe je? Oh, die heb ik ook op film. Pip, run! Pip, run! Dit is net Pippi Langkous. Ja, Dit is gewoon niet Pippi Langkous, maar hoe heet dat paard van Pippi Langkous? Witje. Witje, ja. Zeeland door de ogen van de Zeeuwse.